Een hele goede dag en welkom bij een nieuwe Benny. Koek koek! Nou, ons sampleapparaat werkt niet, dus we gaan vandaag lekker improviseren. En dan krijgen we de Benny koek koek mede mogelijk gemaakt door onze huisanalist. Goedemorgen. Ja, hallo, ik ben Stefan, ja, wederom weer van de partij. Lekker man. Ja, en voor de 8e keer volgens mij, als ik me niet vergis. Dus jij bent al beter bij als mij, dus jij zegt 8, ik geloof je. Ja, het is de 8e keer. Het begon al met de eerste keer en die tweede keer deed ik mee natuurlijk ook met DTV. En toen volgden er nog 6 voor onder deze, dit is dan de 8e voor mij. Mag je ondertussen wel onze huisanalist noemen? Ja, denk het wel, ja. Dat zal zomaar kunnen. Aan mijn linkerhand. Goedemorgen. Hallo. Ja, mijn naam is Jarno. Mijn naam is Jarno. Jarno. Ja, als jij achternaam wilt zeggen, dan mag dat, maar dat hoeft niet per se. Oh, oké. Maar goed. Ja, Piep. Dat is wel een beetje een vertraging in de Piep. Ja, ja. Hij pieft iets later. Ja, ja. Met zijn magnetron. Maar goed. Voetbalpodcast. Voor welke club ben jij? Niks. Voor mijn vader, voetbalclub. Voor je vader? En waar voetbal is jullie pa dan? FC Uden. FC Uden, blauw. Dat is blauw-geel toch? Ja, soms, weet niet. Nou, als ze gewoon in een eigen kleur spelen, dan is het blauw-geel. Ja. Dat is niet de verkeerste club, toch? Nee. Nee. En langs Jarno zit? Ik ben Timmy. Aangenaam, Timmy. En jij bent voor? Nederlands elftal. Kijk, lekker, lekker gemanierd publiek vandaag. Zeker man. Ja, godverdorie. Zeker. Dat is wel anders dan al die PSV-koppen en al die Ajax-koppen. Nederlands elftal, gewoon lekker. Ja, dat is ook wel leuk, toch? Ja. Dan wordt dit zeg maar een podcast waarin we echt heel de ranglijst gaan bespreken, denk ik. Zou het zo zijn? Ja. Dat hoeft zou zomaar kunnen. Niet helemaal, maar. Zullen we dan gewoon in een windvlaag doorheen janken? Ja. Dan beginnen we gewoon met speelronde 23 en doen we het vandaag gewoon een keer totaal anders. Want ja, Nederlands elftal en FC Uden, daar zitten wel lekker in de ranglijst. Komt eigenlijk alles wel van voor. Zeker. Ja. Volendam Heerenveen, hebben we er iets van gezien? Ja, ik heb een samenvatting gezien. Het was 4-0 voor Heerenveen. Ja, rode kaart ook. Ja. Ook nog zelfs, hè. Ja, nou. Had hij hem moeten krijgen? Ja. Beetje lastig te zeggen. Ja, je zou zeggen van wel, als je die herhaling keek. Hij wordt ook geduwd, hè. Hij wordt ook wel, hij werd even redelijk getorpedeerd, ja. Even voor jullie. Van E of zoiets? Van E heet hij. Van E. Ja. Met dubbel E, hè? Ja, met dubbel E. Ja, dat komt zo heet hij. Ja, van die, E. Ja. Kreeg een duw in zijn rug. En terwijl je een duw in zijn rug krijgt, maakt hij ook een sliding. En haalt hij zeg maar, terwijl de andere speler halverwege de lucht zit, zo die speler zo onderuit. Krijgt een rode kaart en die jongen van het veld. Ja, ik vond dat terecht. Was dat terecht dan of niet? Dus de speler wordt geduwd. En omdat hij geduwd wordt, schubt iemand onderuit. Aan de ene kant zit je dan op een voetbalveld, dan hoort het sowieso niet, want het is openbaar. Ja. Maar aan de ene kant, dat is niet handig, want het is een openbaar gebied. Mm-hmm. En dan mag het sowieso niet. Aan de andere kant, de rode kaart is wel terecht. Je moet niet tackelen en zo. Ja. Dat mag niet. En voor de rest is het een beetje lastig. Ja, nou, ben jij? Rood of niet? Weet ik niet. Dat heb ik niet gezien. Ah, ik heb even een kleine inschatting maken. Huh? Als ik jou een duw geef en jij schopt dan blauw Timmy onderuit. Moet hij dan van het veld of niet? Nee, dan schop ik die meneer terug tegen zijn enkel. Dan moet hij gewoon normaal doen. Tegen nou, ik heb twee rode kaarten. Ik wil zeggen, twee rode kaarten. Ja. Dat is twee voor de prijs van één en voor de scheids. Ja, toch de blauwe kaart invoeren, hé. Ja, die was dus ook al een tijdje besproken bij veel voetbalprogramma's. De blauwe kaart, nou, daar moeten we eigenlijk niet willen, toch? Tijd trekken in een wedstrijd. Ik heb daar een betere oplossing voor, maar dat is meer het Amerikaans systeem. Als er een speler op de grond ligt en hij krijgt verzorging, dan moet hij 2 minuten van het veld af, verplicht. Ja. Dus dan best houdt de zin dat je dan mensen niet meer zomaar gaan liggen. Want je bent echt 2 minuten spreken gewoon met een man minder. Ja, het zou een voordeel kunnen zijn of helemaal niet, hè, die blauwe kaart. We gaan het zien natuurlijk als ze het willen invoeren of niet. Ik ben benieuwd met aan het roeren bij de FIFA. Ja, er zijn, maar ja, inderdaad van E, ja. What's in the name, hè? En die pegel van Haai trouwens. Godverdomme. Zo, die schoot er wel even goed in, hè. Een beetje voor hem het komen, hè, Tom Haaien. Nee, Pelle van Amersfoort, die is in vorm. Die ook, ja. Leef punt op, man. Musperito. Godverdomme. Ja, Pelle van Amersfoort, ja. Pelletje. Ja. Ik dacht al goede zaken te hebben gedaan. Ik denk, eindelijk vul ik een keer Sam Stijn in. Ja. En toen die laatste wedstrijd scoorde van Amersfoort. Pelle van Amersfoort, 2 keer. Lekker. Ja, Sam Stijn, die had een hat-trick kunnen maken het weekend, hè?
Had hij moeten maken. Had hij moeten maken, ja. Dat was eigenlijk beter gezegd, ja. Deed hij ook weer niet. Hij deed er twee, maar die derde had hij ook moeten maken, die bal die net naast ging. En dan de wedstrijd van het afgelopen weekend. Dat was denk ik wel AZ Ajax. Ja. ja, de zoon van, hè. Ruben van Bommel. Ik wou zeggen, de Van Bommeltjes doen Ajax pijn. De Van Bommeltjes doen Ajax pijn, ja. Ja. En dan vooral Ruben, zijn zoon, hè. Mark had al 6 keer tegen Ajax gescoord, geloof ik. Ja, 3 keer een hat-trick. En ja, hij scoorde met Fortuna en heel lang geleden een keer tegen Ajax. Ja, die wedstrijd die ze toen ook won. PSV. Ja. En dan nog extra 2 keer blijkbaar. Ja. Netjes. Ja. En nu Ruben van Bommel. Ruben van Bommel. Weet jullie wie dit is? Geen idee. Ken je Mark van Bommel? Ik wil zeggen, weet je wie Mark van Bommel die is? Die heeft in Nederland zelf al gespeeld. Ja. Soms vergeet ik al die namen. Dus met krulletjes. Beetje... Zeggen die, ja. Met krulletjes. Hij heeft ook nog een hele bekende opa, hè? Bert van Marwijk. Ja, en hij had een mooi liedje. Bert van Bommel. Ja, Mark van Bommel. Mark van Bommel, breek je been. Ken je die niet? Die is nieuw voor mij. Dat was zijn liedje, toch? Die is nieuw voor mij. Die ken ik wel. Die ken ik wel. Die liedje? Ja, die liedje ken ik wel. Oh, oké. Ja. Voor mij was die totaal nieuw, maar dat is die denk ik heel lang geleden een keer gezongen dan. Ja, dat is ook zongen ze vooral in de Kuip. In ja, oké. Okay. Maak van Bommel die niet zien of lucht. En dan was Maak van Bommel, breek been. Ja, weet je waar een beetje ontstaan is? Hij scoorde toen die bal in de Winkelhaak in de UEFA Cup. Nee? Weet je dat nog, in de Kuip? Nee, ik was is dat die wedstrijd in de kwartfinale van de UEFA Cup, waar ze van Feyenoord net verloren? Dus die van Hooydonk in de laatste minuut, en scoorde dat Ja. Dat ging erop toen, dat weet ik nog wel. Klopt. Ik heb dat liedje toen niet gehoord. Ik heb die wedstrijd wel gezien. Nee, ik was 8. Okay. Ik heb die wedstrijd toen gezien, maar ik heb dat van dat liedje dan niet meegekregen, nee. Het zou goed kunnen dat toen was. Ja, maar dat wisten we. Dat maakt niet uit. Daar hebben we helemaal respect voor. Jij was 40, ik was 30. Mariel was 50. Dus hé, zo verschaal heb je niet geleden. Ja, maar voor welk voetbalteam zijn jullie twee dan? Ik ben voor PSV. En ik voor Feyenoord. En sommige mensen van mij die zijn voor NEC. Maar dat vind ik ook wel soms wel leuk. Nou, zullen we dan maar gewoon meteen... Ja, gewoon, NEC, hè, dat is de middenmotor in vorm eigenlijk, hè. Hey, had je daar die potje gezien van die NEC tegen Sparta? Die heb ik ook gezien. Van NEC tegen Sparta? Ja, dat was ook afgelopen weekend. 2-0, ja. Toen mocht ik gewonnen, dus moest ik weer een potje bitterballen. Toen hadden we met z'n allen een kaartje wie verliest of wie minder punten voor ons er is. Even rustig aan, leg het even goed uit. Jij moest zaterdag voetballen. Ja. En toen gingen we met z'n allen wat drinken. Dus hebben we gezegd, NEC tegen Sparta moest. Wie maakt de minste goals? Ik zei 2-0. De ander zei 4-2. De ander zei 5-5. De ander zei 5-0. Dan denk ik, nou. Ja. Ja. Toen had ze daar gekeken. En toen had ik dus ook gekeken. En in één keer had ik dus gewonnen. Dus ik mag dus de portie bitterballen. Dus niet betalen. Dus de meeste die het verste van aan zit, die moeten dus een potje bitterballen betalen. Die kopen dan een potje bitterballen. En dan mag jij hem alleen opvreten? Nee, de rest. Die mag de rest opvreten met hemzelf. Oh, ik had het van jou. Nee. Dat klinkt als scheids, waar blijven die bitterballen? De mensen die wint, die moet geen potje bitterballen kopen. En de mensen die dus veel onderaan zitten allemaal. Dus die moeten we allemaal bitterballen kopen. Oké. Ja, nee, was tot zover NEC. Ja, maar hangt daar een spandoek, hè? Hangt daar een spandoek. Ude groet NEC. Ik krijg er altijd helemaal de kriebels van. Ja, ik weet van wie dat is zelfs. Ja? Dat is van een teamgenoot van mij, die Jarno ook kent. Bernd Derksen. Ja, Bernd Derksen. En zijn vader Geron, die zitten daar altijd, in het stadion. Die hangen altijd dat spandoek op. Ja. En volgens mij is daarvan dus dat spandoek... Dat is een aflevering. Ik wil dat spandoek een keer jatten, dan weet je dat alvast. Mocht dat spandoek niet weg zijn... Oh, dan zou ik een keer zeggen als ik hem bij Udi zie, want dat doet hij als steward. Dan... misschien is het niet handig om in de microfoon te zeggen, maar... En dan komt er ook... Ik voetbal ook bij Bernd, dus ook dus elke keer als wij dus uit gaan voetballen, neemt dus elke keer zijn pandbak van Udi mee en dan weet iedereen, wij zijn van Udi. Ja, dat is ook een mooie. Zullen we Bernd een keer uitnodigen? Ja. Dan vragen of dat hij de spandoek meeneemt, dan hangen we die hier op. Nee. Ja, Bernd die werkt ook... Dan moet hij beter bij NEC ophangen, Dat wil ik ook zeggen trouwens. Dat is nog een uitdaging om hem daar weg te halen. Als het eerste van Udi moet voetballen, de Udi 1, dan is hij altijd steward, samen met zijn vader en soms zijn moeder erbij.
En dan kan ik dat tegen hem zeggen van, goh, er is iemand die kent die jouw spandoek van NEC wel even jatten. Ah, zeg dan maar niet. Nee, zal ik maar niet doen. Wil hem lenen. Ik word niet terug. Zeg dan maar niet, nee, lijkt me niet zo'n goed idee. Sinds wanneer heb je de spandoek gezien dan? Iedere wedstrijd. Ja, ik ben voor PSV, maar ik kijk wel iedere wedstrijd. Ja. Ik zie alle wedstrijden in de Eredivisie. Ja. Bijna allemaal, niet altijd. Volgens mij zitten ze aan de oostkant van NEC, dacht ik. Van het stadion, ja, volgens mij. Langs het uitvak. Ja, maar weet je wat het terrein is? Dat is ja, van... ja, ik weet precies welke... Ja, die ken ik, ik weet hem wel. En Laki, wat zat er? Jullie groet NEC en Laki. Ja, dat is volgens mij... Die ken je ook. Ja, Laki is volgens mij, is dat niet... mascotte van NEC misschien? Ja, geen idee. Zou het goed kunnen. Ja. Maar hij staat nu niet meer op de vlag. Maar dan komt door, wij mogen elk eind jaar, mogen wij dus zelfs bij met Stefan, want ik had ook vorige bij Stefan gespeeld, bij Stefan. Maar nu zit ik bij de G1 en Stefan zit bij de G2. Ja. Maar het maakt niet zo uit. Maar ik had dus, wij gingen dus ook soms elke naar NEC toe, in zo'n podium kijken, naar een bier kijken. Mochten we een biertje pakken daar, dan konden ze lekker NEC kijken. Ja, wij zijn vorig jaar, wat Jarno bedoelt, zijn we dankzij Bernd en maar ook dankzij Ronald de Laak van Jumbo de Laak destijds. Ja, zijn wij, die is ook een NEC-fan, gingen wij vorig jaar dat zal Laakie zijn trouwens. Dat, okay. is dus hem privéterrein waar je dus allemaal bier mag drinken en lekker pikkenballen. We mochten daar toen als VIP die wedstrijd kijken tegen Heerenveen vorig jaar. 2-3, waardoor bij die laatste goal Sillissen blunderde. Dat was die wedstrijd, die keken wij toen. Was die mooie wedstrijd? Lounge. Dat vond ik een best mooie wedstrijd toch? Ja, dat was wel een mooie wedstrijd op zich, ja. Mooie partybus erop, op de heenweg, een lekker partybus hadden we nog. Ja, even terug naar de realiteit. De NEC doet de laatste wedstrijden wel goed. Ja, laat ik zo even zeggen. 2-0 gewonnen. Ja. Mooie goal van Verdonk inderdaad, onder andere. En Proper. Proper. Die ook nog jarig was trouwens, maar geblesseerd raakte. Wie? Proper. Ja. Raakte geblesseerd, was jarig op die dag ook nog. Ja, hoe is wel een gemis vanavond inderdaad. Dat denk ik ook. Ja. Uit naar Cambuur. Ja. Even de KNVB-beker erdoorheen via als van toch over NEC gaan hebben. Ja. Cambuur NEC vanavond. Laatste keer in het Cambuurstadion. Ja. Ik zal een gok doen. Ik denk een mooie doelpuntrijke wedstrijd. Dan zal ik het houden. 2-3 voor NEC. 2-3 voor NEC. Ja. Wat denk jij het gewoon vanavond? Oh, wat vanavond dat? Hoe laat is dat dan? Cambuur 8 uur. Cambuur NEC. De voorspelling? Ik denk 2-1, denk ik. Wat denk jij? Denk 3-1. 3-1 voor Cambuur. Of 3-1 voor NEC. Ik weet niet. Cambuur of NEC? Of NEC. NEC. NEC, denk ik. Nou, dan toch allemaal NEC hier winnen. Ja. Nee. Ik denk Cambuur. Nee, ik ook Cambuur. Nee, ik zeg NEC. Ik hoop het alleen al omdat ze dan dat doek niet af mogen maken. Dat is wel goed. Wat wel een mooi doek dan. Ja. Wedmar, ik durf er nu al geld op in te zetten. Groningen of Cambuur hebben vanavond een Groningen morgen of Cambuur vanavond hebben een doekje met Cupfighter. En dan... Heb jij hem al gezien dan? Nee, tuurlijk niet, maar dat hebben ze allemaal. Hij speelde half finale. Nou, dan beginnen ze alvast met klussen, zeg. In Deventer hadden ze een doekje met Cupfighter. En dan zie je daar een eagle die dan een beker in zijn handen heeft. Nou, volgens mij is Cambuur een hert. Dus dan hadden we zo waarschijnlijk wel een hert met een dennenappel op zijn hoofd zijn of zo. En Groningen, daar is geen idee hoor, Groningen. Oh, nee. Ja. Lapswanzen. En die hebben dan ergens op een piratenboot. Maar dan moet je een keer de hele verbeelding zeggen. Als je een keer over praat over voetbal, moet je een keer de hele verbeelding keer meenemen. De hele media een keer meenemen naar NEC. Jij denkt toch niet dat ik naar NEC ga? Ik heb wel iets beters te doen als voetbal is dan naar NEC te gaan. Wat, dan naar Ajax voor afwasmiddel te kijken? Nee, ik ga gewoon naar PSV toe. PSV voor saai, dat is denk ik soms altijd Slotenwater voor Heineken. Slotenwater voor Heineken? Ik mis iets, denk ik. Is dat een nieuwe grap? Dat is altijd als de bier is zo leeg dat het gewoon bijna hetzelfde als gewoon Slotenwater is. Bavaria, ja.
Nee, in Bavaria niet. Het is gewoon evenementenbier, dat maakt niet uit welk merk dat je krijgt. Nee, dat is imago toch? Ik drink gewoon voor het water, dus voor mij maakt niet uit wat ze allemaal drinken. Hertogan, dat is goed bier. In bier zit ook water, dus dat scheelt. Dat is goed, trots bier, daar word je echt sterk van. Hertogan is wel lekker bier, maar daar word je niet sterk van. Nee, het verhaal vertellen, word je niet sterk van. Ga er wel van langs je schoenen lopen. Dat weet ik wel. Denk je dat je sterk bent? Menig carnaval, dan ben je schoenen kwijt en dan denk je, shit, waar zijn ze gebleven? En dan denk je, ja, bij de Hertogan. Ken je een bestuurs dan? Precies, ken ik zeker, ja. Dat is nog lekkerder, maar dat is nog sterker. Dan ben je zo zat. Ja, dan valt het meteen in slaap als je erin opdrinkt. Ja. Nou, in. Als je die hele karaf opdrinkt, dan gaan we lekker slapen. Ik denk 3-4, dan ben je al zat, denk ik. Ja, het is wel bijzonder eigenlijk in de beker. Dan heb je 2 Eredivisieclubs en 2 uit de KKD, de keukenkampioendivisie. Ja, dat gebeurt niet zo vaak. Dat gebeurt niet vaak, nee. En de amateurclubs, daar zijn Hercules. Hercules. KKD, maar nou denk ik pas, wacht. Groningen kan. Ja, dat is allemaal KKD nou tegenwoordig. Hè? Het is ongelooflijk. Ja, maar waar zit PSV dan eigenlijk dan? PSV zit in Eindhoven toch, of niet? Ja, klopt. Maar ook Eredivisie, hè? Zit in? Amsterdam. Oh, een quizje doen naar Feyenoord. Dus dan weet je dus, 100.000 bij de 1000 kilometer van elkaar af. PSV en Eindhoven. PSV en Ajax. Nee, is niet 100.000 kilometer van elkaar af. Dus, ik vind het altijd wel altijd leuk. Kijk, ik denk het grootste stadion is denk ik altijd Ajax PSV. Ik weet niet wat Ajax heeft Ajax capaciteit de meeste stoeltjes. En daarna komt Feyenoord en dan PSV. Twente PSV, volgens mij gelijk. Het stadion is altijd bij mooie stadion. Twente is iets van 30.000, 32.000 PSV, 35.000 zoiets. Ik denk dat net iets meer zal in ieder geval uitmaken. Maar. Het hangt erom, zeg maar. Het zal niet heel veel schelen wat ze qua capaciteit hebben. Nee. Ik weet altijd dat de leukste voetbaltoernooi die ik heb gezien was de laatste toernooi dat toen had... Messi gewonnen. Toen had Messi gewonnen. Ja, die heeft hij gekocht, die WK. Hij heeft goed gespeeld. Het was gewoon goed. En ik kon eindelijk mijn neef zeggen, lekker voor je. Nu kan ik eindelijk Messi gewonnen. Dat hij wel PSV wint, dat gaan wij niet doen. Dan moet Nederland of Messi winnen. Nou. Dat vind ik een papa thuis. Want jij bent echt een Nederlands elftal kenner, toch? Ja, tegen Argentinië. Ja, dat was toen met de finale ook tegen Argentinië. Dat was een goeie. Dat, ik weet niet of ik het mag zeggen, dat tuurlijk. Messi de scheidsrechters volgens overgekocht heeft of zo, omgekocht of zo. Ja. En dan lag toen Nederland eruit. Ja. En toen ging Messi Argentinië naar het finale toe. Ja. Nou, Messi kreeg wel veel mee, hè, in die wedstrijd. Soms moet Messi... Maar daarom is dan... Messi tussen de tanden. Maar dat is voor volgende keer ook. Gewoon Messi eruit gooien en Nederland erin gooien. En die moet winnen. Dan kan Nederland veel aanbieden erin weer. Ah, ik denk dat de geschiedenis gaat zich herhalen. PSV wint de Champions League. En Nederland zelf wordt Europees kampioen. Ja, nou, schrijf maar op. Geschiedenis herhaalt zich vaak, joh. Dat kan ook dat zijn. Wordt onderschat. Ik denk niet dat het heel realistisch is. Nee. Het is niet kan nog steeds. Het is niet ons Waterloo City. Ik weet niet of ik daar heel blij van word, zeg maar. Ja, of dat is schande dan, toch? Om dat te verliezen. Nee. Nee, dat is waar. Maar ik denk niet... Wordt het dan dit jaar ook weer zo in dezelfde wedstrijd? Of? In de Champions League of Europees? Ja, Europees. Volgens mij is het wel Europees kampioenschap, ja. Ja. Dat was soms... In Duitsland. Ja, Duitsland. Ja, ergens in de 5 jaar moet je 4. Verschillen. Ja. In de 4, ja. 4 jaar. Je hebt de ene in de tweede. Dus dat in het eerste van de tweede heb je. Is daar in 2028. Het volgende EK is dan inderdaad in 2028. Ja. En 2026, dus dat is 2 jaar daarvoor, is het WK. Er zit altijd telkens 2 jaar tussen Viva met het toernooi. Las Vegas. Waar is dat WK eigenlijk? Amerika, Mexico, Canada. Oh. Ja, 3 landen. Oh, en voor Mexico wordt dat de derde keer dat ze organiseren trouwens. Het kan ook zijn dus dat dit jaar veel is... Van. Het kan ook zijn dat PSV en Ajax dit jaar eerst als tweede worden, maar daar moeten ze tegen elkaar en dan is het eigenlijk in 1 keer 5-5. Dan zegt de scheids, zoek maar uit. Ajax gaat geen tweede worden. Nee. Ajax speelt play-offs aan het einde. Het kan ook zijn dat het dus daar allebei winnen en dan kan het zijn dat ze dit jaar geen kampioen hebben. Dus Ajax gaat hoe dan ook play-offs spelen, dat lijkt me toch wel duidelijk. Hè? Ik denk dat we dit wel een kampioen gaan krijgen. Hoe duidelijk die kampioen wordt, dat weet ik niet. Ik hoop heel duidelijk. Maar ik hou nog even een slag om de arm. Maar ik weet wel dat... Ja, zeker voor aankomende zondag, hè? Teun durft niks te zeggen. Nee, maar... Ik ga hem nog zenuwachtiger maken. Feyenoord heeft dit seizoen
uitwedstrijden meer gewonnen dan thuiswedstrijden. Oh ja, maar ik heb ook niet gezegd dat wij gaan winnen zondag. Nee, dat is zeker niet. Ja, en als de wedstrijd gelijk eindigt... Dan zeg ik dus altijd gewoon, ik denk... Kan ook nog. Maar dan gok ik nu vast, ik denk dat Nederland wel op tweede komt dit jaar. Op de Europese kampioenschap. Als ze gewoon al een keer, meer peper in zijn kont houdt, dan kunnen ze meer schieten. Dat ze echt, vorig jaar was het niet meer goed, wat ze toen gespeeld hebben. Ja, moet Nederland zelf dan Luc de Jong terugvragen? Dat is dan de grootste vraag. Ik denk het wel. Ja, maar dat doet hij niet, want dat heeft hij al 6 keer gezegd. Ja, maar we hebben toch gewoon een quote. En PV heeft een nieuwe voetballer erin, dat zag ik ook bij papa. De papa keek een keer op zo'n ding. Toen zag die nieuwe speler, zat erin, Ajax of PSV, ik weet niet welke was. Welke? Weet je zijn naam? Nee. Pepi. Anton Gaye. Ik denk het wel. Gaye, dat is ja. Ajax, die hebben ze mee eraf gehaald. Ja, na 35 minuten, mocht hij het veld ruimen. Ja, ja, ja. Dat is sneu, hè. Ja, maar wie is eigenlijk de beste in PSV en wie is eigenlijk de beste in Ajax? Wie is, als in de beste speler bedoel je? Ja, gewoon beste speler. Als je Teun in Ajax zet en meneer in PSV zet. Of dat wij dan de beste spelers zijn? Als nee, je ons denk in, je niet. Ik denk dat ze jullie eruit spelen. Nou, ik denk dat Gaye zoek speelt bij Ajax, dat weet ik zeker. Nee, ja, bij PSV op dit moment de beste denk ik Schouten of Veerman. Of Joey. Veerman. En jij vindt? En de Jong met zijn goals. En jij vindt van PSV, vind jij? Waar ik van PSV ben. PSV heeft de beste selectie. Ja, maar welke mensen, welke de beste keeper is, of de beste quarterback is, of de beste meneer is. Ja. Dat is Patrick Mahomes. Dat is de beste quarterback op dit moment, volgens mij. Dacht ik. Nee, Veerman. Die wordt ook speler van het seizoen. Die gaat Kokje opvolgen, dat weet je nou ook al. Ja, grote kans. Ja, ben benieuwd waar hij heen gaat. Ik hoop voor hem op rijafstand, want dan kan hij weer iedere week naar Volendam rijden, anders krijgt hij weer rijden mee. Mijn vader is voor Ajax, mijn vader is voor Ajax. Ja? Wie vind jij dan de beste speler van Ajax op dit moment? Ik weet niet, denk van papa, ik ken ze nooit. Ik heb wel soms een keer, ik heb van de Jumbo keer zo'n boek gehad, daar heb ik helemaal voor gegooid. Alleen ik mis er eentje van Ajax, de keeper, dat is de enige, dan zit mijn hele boek vol. En had met alle paardjes zat erin, maar ja. Zijn er 4 toch bij Ajax, 4 keepers? Ramaj, Gorter. Gorter, dan had je nog Pasveer nog steeds. Roelie. Roelie natuurlijk, ja, die Argentijn. Ja. 4 klootkeepers. Ja. En wie is dan nu de keeper? En een klote rechtsback guy. die kan er geen klote van. Die kan er helemaal niks van. Nee. Dan kan ik zelfs nog profvoetballer worden. Ja. Als hij rechtsback kan staan, dan ken ik profvoetballer. Dat gezicht toen die gewisseld werd, jongen. Maar als jij gaat winnen, moet je wel €5.000 aan de verbinding geven. Als je gaat winnen van Nederlands kampioenschap. Niks. Ik heb alles in mijn eigen zak. Bouw ik een mooie eigen sportschool van. Dan ga ik lekker zo de deur sluiten. Dan ga ik heel erg filmpjes maken in mijn eigen sportschool. Heel veel Monster Energy kopen natuurlijk. Nee, geintje. Monster Energy is wel lekker. Ja, is heel lekker, ja. Maar als je morgen voor de opdrein, dan ben je goed wakker. Hé, maar wie had er... geen last van. Wie had er afgelopen weekend Rafa van der Vaart gehoord over Jordi Klaasie? Had iemand gehoord bij Studio Voetbal? Heb ik niet gekeken. Ja, volgens mij... Ik had het wel gezien, hij zei iets, hè? Jordi Klaas is de beste optie naast Frenkie de Jong in het Nederlands elftal, zei hij. Ja, dat zei hij trouwens, hij een beetje dronken was misschien, Rafa van der Vaart. Hij was sowieso dronken als Ruud van Nistelrooy naar Ajax hoofd ging. Dat zei hij ook nog. Dat had ik trouwens gezien, dat zei hij, ja. Onbekend, wat een figuur. Volgen jullie ook die radio-dinges van... Langs de lijn? Ja. Maar volgen jullie die ook op Spotify? Dat hebben we ook heel vaak. Spotify kun je ook afspelen. Dan heb je ook een hele leuke afspeellijsten. Sommige afspeellijsten doe ik gewoon lekker in mijn oortje. Doe ik lekker wat fietsen, lekker afspeellijsten. Dat is echt, sommige grapjes zitten er leuk tussen, echt. Nee, heb ik nog nooit geluisterd. Maar ik zei vorig jaar nog bij een van de podcasts, hier nog met Erik samen. Ja. Ze zeiden van, ja, Van Basten moet je niet serieus nemen. Maar ja, neem Van der Vaart nou even serieus. Nou, ja, echt niet, hè. Ik zou Van der Vaart vanaf nu zeg maar minder serieus nemen dan Van Basten. Ja, ik denk het ook. Die mensen allemaal uitgekomen zijn afgelopen tijd. Ja. Ik denk wel dat Klaasie een betere optie was geweest dan een Henderson bijvoorbeeld. Voor Ajax? Ja, 100%. Ik denk dat een betere optie was geweest dan Henderson. Nou, als je weer geïnteresseerd. Ja. Snap je? Ongelooflijk. Ja. Denk ik niet. En Bergwijn en Berghuis ook niet bij, hè, afgelopen weekend. Maar... Nee. Ze speelde lekker defensief, hè? Nou, dan moet ze tegen voor het eerst 5 verdedigers bij Ajax. 5-4-1. Scheid. Ja, nee. Ik heb nog nooit, serieus, hoe oud ben ik? 39. Ik heb nog nooit Ajax met 5 man achterop zien spelen.
Nee, ja, ik ook niet. Zondag de eerste keer. Nee, als je denkt dat je dan kan winnen, schiet mij maar lek. En als Manu Stijn had gedaan, dan had hij waarschijnlijk eerst gestaan. Ja, inderdaad. Ja. Dat systeem kun je wel spelen. Ja. Dat zit er niet mee. Ja, ik weet alleen de zondag die geweest is. Was de, ik weet niet welke datum was, maar dat was de zondag die geweest is. Toen had papa gewonnen van 6-2 tegen Udi. Okay. Die was echt slecht. Alleen die coach echt. Ze zoeken maar uit, maar die coach mijn vriendje naar de oude opa's en oma's toe. Die coach was niet goed. Naar de vetrandjes. Ja. Weet je wat er zijn? Vetrandjes. De vetrandjes. De veteranenteams. De vetrandjes. Nee, naar de opa's en oma's. Want die coach, dat echt. Die scheidsrechter was niet goed, dat weet ik wel. Nee? Die zat elke keer te fluiten. Dan wil je eigenlijk schieten. En één keer dan schiet hij net erin. En dan gaat hij fluiten. Ik denk ook al, hallo, was dit? Het is geen rode kaart, het is niks. Hij was gewoon goed. Ja, als hij goed speelt. Nee. Die coach zegt elke buitenspel, maar papa zat elke keer over te vloeken. Doe ze normaal, het is geen buitenspel. Klinkt als een bijzondere wedstrijd. Ja, dat was een goede wedstrijd wel. Ja? Alleen mijn vader zal een klein beetje schelden over het hele veld heen. Ja, dat is altijd leuk schelden. Schelden is het mooiste wat er is. Ja, papa zei ook, de scheid moet volgend jaar gewoon eruit. Die moet mee gestopt, die speelt pensioen. Ik denk rond 5-7 denk ik die scheids is. Okay. Joris is goed gestopt, Joris is goed gestopt? Ja, hij is mijn scheids in pensioen. Afgelopen zondag, toevallig. Oh, nou, fijn. Pensioen en hij is hier een tijdje geleden nog te gast geweest. Ja. Ja. Dan hij is ermee gestopt. Ah, dankjewel voor alles. Dat was het. Ja. Maar... ja. Ja. Nou, we werken, want slaas is op. Zij zijn de spotjes leeg. Ja, de vetpot hoor. De vetpot. De vetpot, ja. Het eerste wat ik heb is leuk dat ik maandag op mag voor mijn partijexamen van mijn rijlessen. En welke voetbalspeler ga je dan als eerste aanrijden? Weet niet, niemand. Ik mag goed rijden, want anders heb ik een dood op mijn lichaam. Dat wil ik niet hebben. Ga je. Ja, ja, ja. Ik weet niet wie in de bos woont. Het is een speler van AS Roma. Die ballen? Nee, nee, nee. Pellegrini. Nee, nee, nee. Mancini. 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 Stad, hè? Oh, ja, ja, ik vond Karsten oplichtelijk irritant. Ja. Ik vond wel John de Wolf heel mooi. Ja, maar zij is ook alweer een van die twee van, ik moest zeggen dat je clown bent, of was je bent de Pieper de Clown. Ben je de Pieper de Clown, ja, ja, ja. Jongen, ja. En dan daarna zegt hij, ja maar Arne, wat moet ik dan? Ik word geraakt in mijn gezicht. En dan zie je Arne wel, ja, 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 ja. Ja, wat kan ik ook niks doen? John die moet ja, ja, John die kan ook niks doen. Nou, het vervelende was, dat fijn dat hij was in de eerste helft helemaal niet zo heel veel in de aanval. En net op dat moment leek het alsof ze een aanval konden gaan plaatsen. Ja, toen ging hij liggen. En daar kwam die frustratie natuurlijk. Ja, dat kwam net op het verkeerde moment. En dan John de Wolf over de zijkant. Ja. Stefan, John de Wolf, Voor welke voetbal ben jij dan? Welke voetbalclub ik ben? Ja. Of voetbal weet je dan, voor PSV natuurlijk. Ajax is leuker. Ik vind Ajax wel. Ajax heeft een mooie team. Hij is wel leuk. De enige optimistische Ajax ziet is in heel Nederland. Ja. Denk ik. Hij had volgens mij nog niet in de gaten gehad dat een aantal maanden geleden zijn 18 stond. Ik heb gekeken dat Ajax rond de 80% zit. En PSV dat er rond de 50 of 40% zit. Van bij de hele wereld die gestemd heeft wie beter is. Hé, maar even Ajax stond 18e. Ja. En nu staan ze vijfde, dat is die stelling die ik jou vanmorgen appte. Ja, hoe kan het nou dat Ajax überhaupt nog vijfde staat? Als je ziet wat die laten zien, dat is ongelooflijk. Maar Vitesse... Die staan toch veel te hoog? Voornendam, als ze dan toch winnen, als je dan Brobbey hebt die er dan toch in inpegelt. Maar dat zegt wel iets over de rest van de competitie, denk ik. Ja, het is allemaal slecht. Echt bizar. Ja, En Almere City dat nog best wel mee kan doen, hè? Zeker. Dat is gepromoveerd waarin we dachten, goh, die gaan wel degraderen. Maar het is wel ook dat ze gewonnen hadden afgelopen zondag. Almere? Ja. Almere, ja. Het zag er wel soms vooruit. Dat ging lang 0-0, hè? Maar ook wel, ik heb heel die wedstrijd zitten kijken. Feyenoord heeft denk ik één keer een bal naar dezelfde kleur. Die waren helemaal helemaal kapot, hè? Die hebben niks laten zien. Nee. Het is dat toevallig die mint en die bal in de winkelactie, daardoor weer zo'n wedstrijd. Ja, het was wel een mooie goal. Maar verder, jongen, het was... Almere had echt wel kunnen winnen. Ja, misschien wel moeten winnen zelfs. Ik was aan het schilderen en aan het side-eyen op mijn telefoon. En ik heb gewoon vooral meer staan juichen. Maar ja, die creëerde ook niet echt iets hoor. Lukt je Feyenoord te worden, maar als ze maar gelijk speelt, was voor mij prima geweest. Wie ik bij Almere zo'n leuk speler vind, is Johan Katlin. Wie? Ja. Johan Katlin. Ja. Die donkere jongen. Die zo, linksback, maar die passeert gewoon de ene naar de andere speler, de vorige keer ook al. Als wingback. Oh, ja, als wingback, Johan Katlin. Voor. Ja, ja. Passeren. Ja.
Nee, heeft, we hebben onze ster in wording bij Almere, maar volgens mij heeft hij nog niet heel veel gespeeld. Oh, Van Duiven. Van Duiven. Ja, die kwam Van Duiven, ja. De 60ste minuut of zo. Ja, vorige keer of zo keek hij ook die kans. En toen kon hij één keer een bal krijgen van Ritmeester van de Kamp. Die keek hij op een secte manier. Maar... Dat is ook een mooie naam, Ritmeester. Ritmeester van de Kamp, ja, dat is ja, de speler. Wat vonden we ervan? Had die goal gewoon goedgekeurd moeten worden? Of, natuurlijk. Zeg ik, wat een aanname. Ja, ja. Zeg ik zonder bril. Ja, je had goedgekeurd moeten worden. Bizar, ja. Hè? Ik denk het ook wel, ja. Natuurlijk. Ja. Ik denk, wat vind jij eigenlijk van als je verschil tussen moet voetballen, ja? Vind je dan dat ze van naar de keeper moet schieten, dan de keeper uit het hele veld in moet schieten naar de middenveld, dat je dan moet oogpaasen tot je in een goal zit? Mm-hmm. Of dat is gewoon alweer, door het hele veld netjes moet oogpaasen dat je bij de goal bent en dan iedereen elkaar tikken geeft tot die dat iemand je erin schiet? Van mij mag het allebei. Ligt eraan hoe ze... bij PSV zou ik zeggen, doe maar lekker overtikken. Iedereen aan de bal en dan zo bij de goal uitkomen. Dat vind ik mooi, ja. Maar ik snap ook dat er situaties zijn waarbij je terugspeelt op de keeper en maar gewoon die bal gaat pompen, want het kan niet anders. Ja, dat kan PSV ook, hè, met Luc. Ja. Als jij de bal pompen is wel leuk, dan gaat die bal keihog altijd. Ja, dat kan makkelijk. Vasthouden. Ja, hebben jullie ook soms altijd die nieuwste... kijken. Van voetbal heb je ook op PlayStation. Heb je de nieuwste voetbal van PlayStation? Ik speelde nooit, joh, moet je eerlijk zeggen. Ik heb het op telefoon zitten en ik kan best goed spelen. Ik heb gewoon Ajax als voetbalteam en ik ga best goed. Die mensen. Ja? Gaat dat wel goed? Zijn ze daar wel eerst? Ja, dan speel ik die mensen. Dan schieten we een pakken rap. Dan schiet ik een pakken pannen aan of pakken mooie doelpunten. Dan wel, maar anders niet. Nee. Gewoon op hoger niveau zetten, dan ga je alles verliezen. Ja, dan ga je alles verliezen. Ja, maar ik zit altijd op het moment dat normaal niveau, niet op het hoogste. Nou, dat is best moeilijk. Ja. Dan ga jij even... Ja, goed, je moet wel kunnen. Speel jij FIFA? Ik had wel vroeger op de, zeg maar, GameCube of zo. Ja? Had ik wel een soort van FIFA gespeeld. Uh-huh. Had ik wel vroeger FIFA gespeeld op zo'n GameCube. En dat was van heel vroeger. En ik speelde altijd heel veel FIFA vroeger. Oké, maar nou niet meer? Nee. Oh. Ja, ik speelde nog op een PlayStation bij een vriend nog. Ik speelde op mijn eigen PC speel ik daar. Dus dat gaat wel, ja. Nou, het is nou voor het FC24, hè? Ja, klopt, ja. Een vriend van mij heeft dat spel. Dat nou FC24, gaat, ja. Nou gaat FIFA en 2K. Ik ben benieuwd wat die gaan doen. Ik heb ze. 2K zou in de running zijn voor 2K Games, die maken dat is een onderdeel van volgens mij de overkoepelende organisatie van Rockstar. Oh. Die doen ook NBA 2K, Madden 2K, GTA. GTA 6, ik weet niet wanneer komt. Ja, die komt volgend jaar pas. 2025. Ja, dat is uitgesteld voor een jaar. Ja, en hoeveel kost dat ding? 100 euro? Ja, euro zou ik dit jaar komen, dus uitgesteld naar TikTok volgende. Heb ik altijd gezien dat 100 euro kost. Euro. Ja, op TikTok. Misschien wel een deluxe editie zijn die 100 euro kost. Wel, maar... op TikTok stond er iets van dat ze stond er iets van een leuke reclame, dan kon je doorheen scrollen. Bij TikTok kon je altijd doorheen scrollen en één keer stond er, GTA, 100 euro. Heb je ook TikTok? Ja. Ben ik ook, hè? Zit er ook op, zeker. Ja, volgen. Ja, die volg ik ook. Ja. Ja, maar wie moet je dan volgen? Dus je bent dus die leden cloud, die leden cloud. Nee, ons zie je niet. Gewoon alleen uw eigen. We doen de stukjes van de podcast, zetten we er vaak op. Ja, dus samples. Alle dat gepraat van jou, zeg maar. Dat doe ik een beetje knippen. Dat zal best wel lastig worden. Maar dat knip ik dan en dan zetten we dan op TikTok. Ja, met dan twee foto's van twee clowns erbij. En dan hoor je dat jij zegt, één pieper de clown, twee pieper de clown. Ik denk dat de 20 minuten alleen maar van jullie drie podcasten waren. Ik denk dat we natuurlijk al 10 minuten meer over handelingen hebben gehad dan over voetbal. Maar dat maakt niet uit. Nee. Het is wel gezellig. Het is wel leuk, voetbal, een beetje een andere wending, hè? Voetbal is van, zoals op een computer spelen, dat is ook voetbal. Ja, voetbal kan altijd. Voetbal van 2000, later heb ik ook voetbal gespeeld, maar dat was echt, dat was 5 jaar geleden, was in 2015 heb ik nog voetbal gespeeld. Toen was echt oud, toen heb ik gewoon echt op een oude PlayStation gespeeld. Nou, die was niet meer goed toen. Feyenoord Groningen. Oh, voor de beker. Voor de beker. We waren nog steeds bij KVB-beker. Oh ja, oké. Okay. Ja. Ik denk dat we dan duidelijk favoriet hebben. Dat denk ik ook wel. Ja. En Feyenoord speelt gewoon weer thuis, hè? Ja, ik had het erin staan. Ja. Duidelijk favoriet. Hadden jullie de loting gezien vorige aflevering? Ja, bijzondere loting. Van de KVB-beker. Met Steven William, die hadden de bal. Ja, dat het doorgestoken kaart was of zoiets. Ja, ik heb het niet geluisterd, maar ik las de tekstenvorming, zoals las ik ook. Ja. Ja.
Het was ook doorgestoken kaart, ja. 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 Klopt helemaal niks van. Maar dat zal geen probleem opleveren, mooi kopen. Ja, zou Groningen kunnen stunten? Ja, tuurlijk, alles kan. Water kan, koffie kan, thee kan. Maar zijn ze sterk genoeg? Ze zijn in de eerste divisie natuurlijk ook niet heel erg geweldig of zo. Nou, de laatste tijd wel weer wat beter. Maar... Ja, ze hoeven maar één keer vleugels te krijgen. Ja, precies. Maar hoeveel ga je dan heel vaak naar het stadion dan, als je zo... Ik heb toevallig gisteren mijn boekje bijgehouden. En ik heb vorig jaar 53 wedstrijden gezien. Schrijf je alles op, Teun? Ik bewaar alle kaartjes. Oké, okay. Oh, netjes. Oh, dat zet je. Dat is goed bezig. En nu zit ik op de 24, 25. Mijn vader houdt altijd de foto's van wanneer die geweest is. En dan maakt hij elke keer een selfie als hij bij een stadion geweest is. Oké. Okay. Hij is zelf in een stadion geweest van Messi, waar hij woont. En dan in dat land die stadion geweest is. Oké. Okay. Dat is weet dat ding? Ja. Bedoel je gewoon in Barcelona het Camp Nou? Die heb ik ook gezien, daar heeft papa ook geweest. Dat was ook best een leuke wedstrijd van Barcelona. Maar je bedoelt in Argentinië? Ja. Ja, het mast... Maracana toch, voor is dat? Is Maracana River Plate? Of Boca? Rio. Maracana is... Maracana is Rio. Ja. Is een andere naam staan. Ik weet even niet hoe het heet, maar... Boca Juniors en River Plate. Hè? De mooiste van Barcelona vind ik altijd mooi. Bij Barcelona vind ik altijd mooi. Dat kan je altijd mooi, gezellig, mooie stad is het altijd. En dan kan je mooi drinken en heb je een mooie stadion. Ik zat me net te bedenken. Werd daar stadion niet afgebroken dat er een nieuw stadion voor in de plaats kwam bij Camp Nou? Of daar ging iets mee gebeuren, toch? Camp Nou zijn ze het verbouwen. Ja, ik wou zeggen, ja verbouwing. Ja. Spotify Camp Nou. Waarom ik denk dat het Bombonera was van Boca. Dat zou kunnen. Al Bombonera, ja, dat zou kunnen. Maar daar heeft Messi niet voetbald. Nee. Waar Iris woont, daar zit er ook eentje. Dus waar Iris woont, zit er ook één. In Argentinië. Voor welke club ben de guy? Voor welke club ben de guy? Ik ben voor Helmond Sport. Ik ben voor Helmond Sport. Ja, en bij Helmond zijn ze ook aan het verbouwen, zo groot. En ik krijg ook nieuws, ik vraag me af hoe ze dat gaan bekostigen. Ik denk drugsgeld, maar... Ja. Ik denk alle benzine en dieselgeld, denk ik, wat eraan aan benzine en diesel kost hier dan. Al die ritjes die Iris hier inderdaad hier naar de verbeelding moet maken, dan kennen ze mooi stijlen verbouwen, denk je. Aan de meeste oude mensen, zoals wat hier zit, hier alleen maar een bier zit. De meeste mensen die alleen maar een bier zitten, dat kan ook meer. Boem, knal, heja, heb ik dat gehoord. Vanaf de westtribune is een bommetje gepleurd. Hey. Jij hebt wel door inderdaad dat wij niet heel veel schelen, toch, Jano? Weet niet. Want jij bent? 22. Oh ja, dan toch wel meer dan ik verwacht had. Ja. En 29. Toch wel meer. Ja. Oh, bijna 30. Zeker, ik ben heel trots op. Geen last van. Kijk eens aan. 30 en dan goed naar voetbal kijken en dan goed weten van voetbal. Ja. Dat vond papa ook toen hij 18 was. Dat vond hij ook echt een sintje van een uur. Vanaf papa toen hij 18 was tot hij nu 56 is. Nog aan het werken, voetbal kijken, elke TMV aansporten, elke PSV of Ajax kijken. Twee prioriteiten in het leven, voetbal en crossfit. Elke als Ajax of PSV verloren is elke godverdomme, kutveld, scheididioten mensen. Ja, dat klinkt wel een beetje als mijn leven, ja. Ik zou jullie pap zeker naar deze aflevering laten luisteren. Ja, dat is een goeie. Je komt best wel vaak terug. Ja. Zeg je, papa, ik heb je heel vaak genoemd in de podcast. Ja. Ik heb alleen maar goede dingen gezegd. Ja. Soms slecht. Nee, alleen maar goede dingen. Ja. Alleen maar goede dingen. Passievol naar voetbal ik kijken. Ik denk dat Piet Bongers heel trots is. Ja. Als hij dit hoort. Zo heet mijn vader. Hij Piet Bongers van Bongers Wonen heet hij. Van Bongers Wonen? Uit Zeeland zeker? Nee, uit Uden. Uit Uden? Uit echt uit Uden. Ja, Bongers Wonen. Dat uit de Bits. Is dat een winkel? Ja, gewoon een winkel. Oh, dus met allemaal reclame tapijt, tapijt, vloeren. Oh, oké. Okay. Nou, ik krijg wel een rode cent van, wil je een beetje reclame maken? Ja, mooie vloeren. Soms aan welke prijzen, maar dat kost ook sommige. Heb je korting. Papa geeft sinds dit jaar wil hij aanbezen dat hij een paar vloeren op verkorting wil. Dat sinds dit jaar heeft hij allemaal niet aan verkorting gemaakt. Ik heb tegen papa gezegd, sommige klant wil korting. Zei papa, ja, dit jaar ga ik denken we aan korting beginnen. Aan sommige vloeren. Oh, dus ik hoor het al, ze vegen de vloer aan. Ja, ze vegen de vloer aan. Ja, stekje er tussenuit, tekjes met Bongers Wonen erbij en dan kijken wat scheef strand. Ja, wij krijgen een studie, denk ik. Ik heb zo het vermoeden dat wij hier geen rode cent gaan krijgen. En dat ook wel. En dat Piet Bongers hier je en dan wordt het Oli Jan. Ja, precies. En wij maar op droog brood en water leven hier. Godzakken. Maar goed, aanstaande weekend.
Feyenoord PSV, of PSV Feyenoord, dat is toch wel de kraai van het weekend. Jij denkt Feyenoord PSV alweer, dus dat ja, dat ja, lekker. Nou is de keer, een Eindhoven, hè. Gezubiuk als scheidsrechter. Ja, helemaal kut. Ja. Dat kan niet. Wat draait op tv dan vanavond dan? Wat vanavond op tv is? Ja, vanavond is Cambuur NEC. En morgen Feyenoord Groningen. Feyenoord Groningen. Donderdag? Ja, maar morgen is Nederland zelf al is. Wat? Vrouwen tegen Duitsland in Heerenveen. Ja, dat is ook leuk. Oh, ja. Heb ik vanavond, dat heb die ik al opgenomen. Die konden natuurlijk als winnen, op... de laatste ticket voor de Olympische Spelen winnen. Dat was donderdag. Heb je dat gezien, Tim? Vrouwenvoetbal? Heb ik meestal wel gezien, ja. Oké, ga je woensdag kijken? Tegen Duitsland? Misschien als ik tijd heb, misschien. Misschien als je tijd hebt, oké. Ja. Heb je de afgelopen wedstrijd Nederland tegen Spanje wel gezien? Ja, meestal hebben wij, ik heb mijn gezin een beetje een drukke planning, dus meestal hebben we daar niet zoveel... Beetje ruzie om de afstandsbediening? Nee, een beetje meestal heel veel plannen, zeg maar. Oké. Geen tijd om te kijken. Dus meestal hebben we geen tijd, maar meestal als we tijd hebben, dan kijken we wel, zeg maar. Oké. Papa neemt alles op. Ja? Ja, en dan lekker op de zaak terugkijken en als geld overvloeren. Ja, bij Bogus. Nee, soms als hij aan het werk is tot 8 uur, dan komt hij thuis, bestelt hij bij Gossimijn en bestelt hij iets en dan gaat hij thuis lekker voetbal kijken. Of soms maar Formule 1 kijken, wat zondag was. Ik hoop dat je die vloeibare kraan open kan hierheen, want... Ik weet alleen dat voetbal, dat zondag was ook nog voetbal. Ja, zondag was voetbal, ja, Heerenveen tegen... Die heb ik ook nog gezien met papa, toen hadden we wel een goede pot, toen was wel best goed. Ik vond het nog goed. Toen ik had gedacht rond 4-2, maar toen was het... Van PSV gaan we naar Bongers wonen. Ja, terug naar Heerenveen Volendam. Ritje langs de Afsluitdijk. Bij ons in de Jordaan. We hebben meteen alles gehad. Ja. Oké, maar PSV Feyenoord. Ja, PSV Feyenoord. Laten we vooral onze ongeslagen reeks volhouden. Ja. Daar hoop ik eigenlijk vooral op. Ja, precies. Ah, ik denk wel dat PSV wel favoriet is, toch? Thuis. Denk 2-0. Nog niet verloren. Ja, en het is wel zo, als PSV gelijk speelt, dan hebben ze daar meer aan als Feyenoord. Dat wel weer. Ja, blijft het gat 10 punten. Ja, dan blijft het gat 10 punten. Bij overwinning van PSV is 12. En de spanning wordt teruggebakt bij 7 punten als Feyenoord wint. Ja, het zou allebei de kant op kunnen. Maar ik ben wel benieuwd wat het gaat worden. Ja. Ja, ik hoop op winst. Ik hoop vooral naar ons. Rijksvelletje? Nee, ik heb 3-0 ingevuld in Skriet. Okay. Dat zal wel niet worden. Ik denk dat even aanpassen. Ik ben wel in de winning mood. Dus, ja, dat wel. Ja. Misschien moeten PSV en Ajax samen de club bij elkaar doen. Dan PSV en Ajax samen. Fuseren tussen PSV en Ajax. Nee, daar worden we arrogant van. Dat moet ik niet hebben. Nee, precies. Dat is niet leuk. Dat is hetzelfde als dat Heineken met Bavaria gaat fuseren. Mensen bij elkaar en wordt één grote club. Dan hebben ze als het op aan mensen op de knietjes worden getrapt. Dan kan er beter nieuwe mensen erin. Dat, ja. Nee, ik vind dat geen goed idee. Nee. Ik vind het een heel goed idee dat Bongers wonen in Roosland wordt. Maar ik vind het een heel slecht idee dat PSV en Amsterdam gaan fuseren tot een fusieclub. Nee. Samen een grote club. Samen een grote club. Ja, waar zijn ze eigenlijk al, hè? Alle twee. Ja, wel allebei een grote club. Maar allebei een grote club, maar niet samen, alsjeblieft niet. Nee. Een grote stadion hebben ze allebei al. Ik ben met een goede idee gekomen, Jano, maar deze was iets meer. Alleen die coach wel altijd goed. Dat deed die coach van de Ajax, PSV, dan altijd goed. Nee, die coach werd ook compleet slecht. Die kan er helemaal geen kloten van. Nou. Ze net een zinkend schip. Ja, dan weet je ook van het schip. Ook zinkend schip. De Titanic. Een vliegend schip. Ja, daar lijkt Ajax op dit moment een beetje op. Ja. De Titanic. Ja, klopt. Ja, sommige wedstrijden waren nu goed voor hun. Sommige? Heel veel niet, toch? Allemaal niet? Nee. God, zakken hier nog. Nee. Die kennen er helemaal niks van. Nee. Maar goed, gelijk spelletje er maar doen. Ja, ik denk gelijkspel. Ja, ik houd ook op gelijkspel. Ik denk 1-1. Oké. Oh, ik dacht 2-2 of... Ja, dat kan ook nog, natuurlijk. Ja. PSV Feyenoord, wat denk je, Tim? Ik denk dat het wel gelijkspel gaat worden. Mm-hmm. Ik denk ook 2-2. Ja, nee? Ligt eraan. Ja. Het kan zo zijn dat de mensen. Het kan ook zo zijn dat sommige mensen denken. Oh, je pakt de bal af. Alleen in sommige gevallen. Nee, dan moet je extra tijd. Ze zijn het een beetje tijd verloren. Dat het dan bijna weer 0-0 is. Ja. Het kan zijn dat de eerste helft misschien 0-0. Misschien tweede helft dat het, wat Steven zegt, 2-2 is.
Maar ik denk dat het toch op een 3-2 is of een 3-3, denk ik. Oké. Okay. Nou, het komt mooi uit slagen. Ja. Het kan vriezen, het kan dooien, maar als je op een bek gaat, zijn ze vergeten. Ja, het kan ook zo dat... het kan ook zijn dat ze de eerste pot gewoon normaal rustig spelen. Ja. Lekker gerustig, gewoon rustig spelen. En dan de tweede pot gaan ze ietsje harder. Dan met de eerste pot rustig gaan. We gaan het zien, hè. We gaan het zien. We gaan het zien. Ajax Utrecht. 0-3. sinds de komst van Jansen is er bij Utrecht geen wedstrijd meer verloren gegaan. Nee, dat denk ik dat ze deze ook al kunnen als winst kunnen pakken, Utrecht. Ja. Zou wel lekker zijn, hè? Onze Sammy Lammers, zal die een goal scoren? Ik hoop het wel. Het zou mooi zijn. Sammy Lammers. Dan doen we Toonstra. Ja, en anders Boussaïd misschien. Ja, niet Lammers. Dan gaat die kan dan de assist geven misschien of zo. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nee. Maar ik denk inderdaad wel dat Jansen zijn ongeslagen reeks door kan zetten. Dat denk ik. Ja, hij gaat in ieder geval niet verliezen. Ik zou zeggen, het waren 13 of 14 wedstrijden op rij. Dan kan hij nou de 14 of de 15e pakken. Ja. Ja. En dan Vitesse Twente. Ja. Kan Vitesse nog uit de degradatie komen, zone komen tegen Twente? Ze hebben nou gewonnen, hè? Ja. 2-1. Is een man meer, hè? Gelukkig, maar dan leveren maar 60 puntjes op. Ja. Of er zag er ook niet naar uit. Nee. Ja, Twente is wel te sterk voor Vitesse. Ja, die gaat Twente winnen. 1-2. Ja. Zou wel lekker zijn als Vitesse nog... Ja, kijk, ik hoop wel dat Vitesse... Laat ik de vraag anders stellen dan. Gaat Vitesse nog uit de degradatiezone komen? Ik denk van wel, maar dan wel via promotie-degradatie met de 16e plek. Ja, dat zou kunnen. Ja, ik denk dat. Dat zie ik ook. Dus dan zou RKC nog een plekje... Ja, RKC draait de laatste tijd ook heel stroef, hè. Ook gaat ook niet goed. En als Vitesse toch een beetje de lijn in een klein beetje kan doortrekken. Ze laten immers wel wat beter voetbal zien. Ja. Ik vind die rechtsbuiten trouwens, die Hartz Moussa. Goede speler hoor. Is, wel geen afmaker, maar bewegingen, daar maakt hij van. Eigenlijk. Geen idee. Ja, de jeugdopleiding van een Franse club. Was het niet Paris Saint-Germain of een andere club? Ik weet het even niet. Het is even me even ontschoten, maar... Ik heb geen idee. Nee, daar moet ik dan even een keer opzoeken. Maar het is een goede voetballer, ja. Het is wel geen afmaker, maar hij heeft onafvolgbare bewegingen. Ja, die komt opeens rechts over het flank en dan op Kees daar op de brommer en dan voorzet en dan wordt er niks meer gedaan. Als er één iemand dit weekend op de brommer was, dan was het wel Hartz Moussa, inderdaad. Ik denk als Max Meerdink gaat scoren, daar in ieder geval... werkt wel hard, hè, die jongen. Godverdomme. Ja, het is misschien nog niet een afmaken, maar het is wel een harde werker, ja. Ja, die maximeters wel. Zoon van Martijn Meerdink, hè. Ja. Ik denk dat we het gaan afsluiten. Mag ik één ding... Ja, tuurlijk. Babadi. Waar gaat hij tegen? Waar gaat hij tegen? Ja, niet bij ons. Dan is hij wel flikkerd. Want er wordt nog wel geschreven. Kijk, hij speelt wel goede wedstrijden, maar ja, hij... Ja, maar ik kan me dus hij wil weg dus. Dat Feyenoord een beter aanbod heeft gedaan dan PSV. Dat geloof ik niet. Jullie wel? Of heeft het met perspectief speeltijd te maken... Ja, de laatste tijd krijgt hij wel een beetje vergelijkbaar. Laatste tijd krijgt hij wel kansen, maar dat is wel blessures ook, hè? Ik snap het ook niet. Nee. Ik snap het echt niet. Zijn broer die wil gewoon geld zien waarschijnlijk en dat is heel het probleem. Ja, maar dan krijgt hij bij PSV toch ook als hij daarbij tekent? Ja, volgens mij is het bod wel licht een miljoen per jaar. Hallo, tekenen, maf Kees. Dat is nogal behoorlijk. Ja, de laatste tijd krijgt hij wel zijn kans, want als hij invalt of toch een doelpuntje mee. Ja, is een vel, prima, ja. Voetballen wil bijtekenen. En dan komt hij met quotes als in, ja, mijn achterban moet op één lijn komen met PSV, maar ik wil blijven spelen. Ja, kom op dan. Dan moet je toch als broer zeggen, we gaan tekenen, we gaan lopen mouwen. Nee, je moet er iedere gram eruit halen. Flikker toch op, hypocriet. Nee, joh. Kan niet maken. Ja. Als ze jongen wil voetballen, dan ga ik gewoon tekenen. Prima dat je er iets meer aan kan halen. Anders kijk je natuurlijk weer wat jij zei de vorige keer, dat Iatare en dat Bakali-verhaal. Hè? Ja, zie ik hetzelfde. Ja. En ik snap best wel dat klote is dat ze lang op hem hebben laten wachten met bijtekenen. Maar goed, je vergeet inderdaad dat degene die je moest bijtekenen, die is ontslagen geweest. Die had een half jaar niet gewerkt. Toen kwam Marcel Brandstad, dat is allemaal gewoon achterstallig onderuit. Ja, dat is het klote dat hij erbij valt. Maar zo is de wereld gewoon. Ja. Soms gebeuren dingen later, dan moet je niet lopen janken. Ik zou zeggen, als ik in zijn babaarde schoenen stond, ik zou zeggen bijtekenen. Gewoon bijtekenen. Ja, dat is heel het probleem, hij wil bijtekenen. Ja, ja. Maar zijn broer en zijn zaakwaarnemer, die willen meer geld zien. Ja. Wordt dat deze week bekendgemaakt? Tenminste, deze week was er nog een gesprek. Dat hele contract gewoon in het fik steken. Maar deze week was er nog een gesprek of zo? Ja, iets was er. Ja. Iets was er. Het zal niet geheel in kannen en kruiken zijn, vermoed ik. We gaan het zien. Maar goed. Dat ja, mijn persoonlijke irritatiefactor. Misschien komt er een goede wedstrijd. Als je een goede wedstrijd speelt, heeft hij nog meer geld opleveren. Mag je op flikken.
Misschien is er ook wel in toe wel dat die berichten er nou in komen natuurlijk na aanloop naar PSV Feyenoord, want dat zie je natuurlijk wel vaker, hè. Tuurlijk. Dat er allemaal van die berichten de wereld in worden geholpen die eigenlijk niet waar zijn. Met Driehoes. Ja, ook dat inderdaad. Dat is standaard. Driehoes, ja, die hadden PSV kunnen gaan, ja. Was er bijna zelfs, hè. Waarom, ja. Ja, het komt vast wel een keer. Het is wat is, geen poep, maar pees. Nee, precies. En dan moeten we afsluiten met een poep. Benny. Ik wil zeggen. Geen poep en ben maar pees. Kunnen jullie ook een Benny koekoek doen? Koekoek. Doe hem daar tegelijk, goed? Doe hem daar tegelijk. Ja, ik doe het ook wel aftellen. In ieder geval allemaal bedankt voor het luisteren weer vandaag. Maar gedaan. Een plan de campagne puur de wanhoop. Hey, en wat was het ook alweer, dat bedrijf? Bommerswonen. Dankjewel, Bommers. Ik zie de zak met geld wel verschijnen. Ja. De cadeaubonnen van Gosje Meijs ook prima. Op een flanken, ik heb een nieuwe vloer nodig. Ook prima. Samenwerking van vastgelegd. Of een kortingsbon voor een brownie bij Brownies en Donies. Kan dat? Nee. Die werkt ook bij Brownies en Donies. Dat werkt het trouwens. Ga naar Gosje Meijs. Ja, dat is goed. Ja, dat is wel lekker, dat is wel beter. Wij gaan liever naar Gosje Meijs. Dat is wel lekker eten. Dat allemaal gezegd hebben, ja. Wat vind je, maar wat vind je dan beter? Brownies Donies, Smaakmakers of Gosje Meijs? Gosje Meijs. En Grieks? Ik hoor kerstmuziek hier op de achtergrond, dat is echt tijd dat we gestopt volgens mij. Maar en een Grieks dan? Grieks, Sirenes. Nee, Sirenes. Sirtaki ook goed. Nee, Sirenes. Maar als je ergens echt lekker wilt eten, dan moet je naar Jack's Marina in Tilburg. Is dat ook lekker? Ja, is fucking lekker. Ja, Marina dan, maar Jack's niet. Ja, Jack's wel, Marina is minder. Ja. Moet je hem opzoeken hoor, op TikTok. Jack's Marina. Dat is een Instagram restaurant. Oh, kijk. Zo. Nou, al deze klassen. Ja, maar als er maar mooie meiden komen daar ook. Vind ik toch goed. Ja, die gaan we er niet uit. Nee, laat maar zitten. Maar ik ga wel gewoon afsluiten. Bedankt voor het luisteren. Ja. Doe even volgen op Spotify. Jarno, volg op Spotify. Timothy, volg op Spotify. Geef ons 5. Dat doe ik al. Stefan volgt ons al. Ja. Geef ons 5 sterren. Volg ons op Instagram, Twitter, Facebook, TikTok. Alle social media kanalen waar je ons maar kan vinden. Zo. En verspreiden, jongens. Ik wil zeggen, delen. Ooms, tantes, broers, zusjes, weet ik van wie. Bij je papa's werk, gooi op repeat. Horen al die mensen deel de nacht. Bommers wonen. Ja, dan doe ik eens een website waar je wel het onze linkje. TikTok en dan jullie kanaal. Ja, lijkt me heel goed. Ja, dat is heel goed. Zeker weten. Jullie kanaal eronderin. En dan gaan we nou gezamenlijk in 3, 2, 1 de koekoek doen. Dus dan zeg ik Benny en dan zeggen wij met z'n allen koekoek, ja? Ja, is goed. 3, 2, 1, Benny. Koekoek!